Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vrijdag 23 januari. Welkom bij Bient Sport. Maar Joen, u is altijd kritische journalistenforum. On tafel ooit RTL sportjournalist Jaap Stalenburg. Uw eigen Cambuurwatcher Geert van Tuin. En hier Dolly Grace, sportjournalist van het Dagblad van het Noorden, Henk Mulder. En wij praten over in elk geval de eredivisie die het weer uit de wintersleep is. Van Duinen komt vrij en maakt meteen de 1-0. Ja! Ook Betje en daar is het 1-1. Dus naar binnen en dan schieten en het doelpunt. Mooi gedaan. Ook Betje. En die is de maker van 2-2. Ja, het is heel weinig mis met dit doelpunt. Prachtig gedaan. Joey van den Berg. Hopsakee. Achter het standbeen langs. Larsson in 1 keer. Ja, heren, voor de zekerheid, dit wie Olly Verlien Wieke. Laten we het aanzetten met de actualiteit van Joet de Dooi. De tweede winterversterking van Cambuur. Rosheuvel komt erbij. Ja, weer een vleugelonvaller. Dat is opvallend. Ja, maar dat is eigenlijk wel een mooie bevestiging van de filosofie van Cambuur. Dat het op de vleugels te herden is. En dat hebben we Verlien Wieke, we zeggen de beelden, niet krijgt van ADO. Narsing erin en zie daar het gevaar. Ja, dat is altijd belangrijk, vleugelonvallers. Ja, het is wat je hebt. In Nederland wordt heel vaak gezegd, een vleugelaanvallers, dat is een soort heiligdom. Maar het ligt er ook aan, wat voor een elftal heb je. Je kunt een elftal hebben waar je heel veel met vleugelaanvallers kunt. Je kunt ook een elftal hebben waar je heel veel met 2 centrumaanvallers kunt. Of zelfs maar 1. Het ligt eraan, maar voor Cambuur is het goed. Op de manier waarop Cambuur speelt is het heel logisch dat ze dit doen. Maar goed, ze hebben Ab Schepers, ze hebben Damiano Schet. Je hebt nog... maar je moet ook even naar de kwaliteit kijken. De Ridder. Narsing, hij er nog bij. Je hebt wel 4, 6 vleugelonvallers. Ja, maar ja, als er just Schepers. Nee. Dat is over. Nou ja, het is over. Damiano Schet, ik vrees van beide over, ja. Net het niveau wat Cambuur ziekert. Zullen we even jaren naar de heer Rosheuvel? Ja. Cambuur is al vanaf dag 1 dat ze in de Eredivisie bezig zijn. Bezig met een stijgende lijn. Vorig jaar goed voetbal laten zien. Nu staan ze ook op een goede positie. En wil ik ook wel zeggen van, daar wil ik ook graag onderdeel van uitmaken. Vorig jaar hebben Manu, Lukoki hebben het gewoon goed gedaan hier. En dit jaar ook met de Virgil, Narsing, zijn gewoon allemaal goede spelers. Ja, dat valt eigenlijk op. Een goede kapper. Een hele goede kapper. Ja, ik ben bijna zeggen, daar is een bloempot op gegaan. Maar dat is het misschien een optie nou op een nieuwe vleugelopvaller dat je nou steeds een keer misschien wel Daniel Ridder, er moet wat meer creativiteit op het middenveld bij Cambuur komen? Is dat misschien een oplossing? Nou, dat zou een oplossing zijn, maar we hadden het er in de voorbespreking ook al. Wat bij Cambuur al heel opvallend is dat ze overal spelers vandaan halen. Er wordt weinig opgeleid, maar ze zijn altijd heel creatief. Nou, Rosheuvel is een hele goeie. En ik denk dat Henk de Jong, dat is een trainer die altijd wel denkt in oplossingen, creatieve oplossingen. Ja. Die haalt hem niet zomaar. Ik bedoel, we hebben net gewoon getalsmatig zijn er te veel. Maar ik denk dat hij daar wel bepaalde tactische bedoelingen mee heeft. Ja, en Rosheuvel is een speler die op dit niveau bij Cambuur makkelijk mee kan. Ja, wat voor transfers kunnen we nog meer verwachten eigenlijk? Want ja, het rint nog even terug natuurlijk. Nou, als je het over heel Friesland hebt, wat ik nu heel spannend vind, en eigenlijk wel het verhaal is, wat gaat er met Deli Sinkgraven gebeuren? Kijk, we kunnen allerlei dingen nu gaan bedenken, maar dat wordt, als er een transfer komt, wordt dat de grootste transfer. Maar is het al Roema Ajax? Nou, wat mij heel erg opvalt, ik ben de laatste 1,5 maand verder in Amsterdam, ik kom nog eens op de toekomst, dat Ronald de Boer nauwelijks over spelers speculeert. Dat is iemand die heel voorzichtig, heel diplomatiek is. Frank de Boer. Ja. Die is heel diplomatiek, maar bij iedere persconferentie weer noemt hij de naam Sinkgraven. En dat vind ik opvallend. Dat betekent dat Ajax hem graag wil hebben. En wat je ook merkt is dat er is natuurlijk best wel onderhandelingsbeweging. En ik heb het gevoel dat er aangestuurd wordt op een compromis waarbij hij wel een overeenkomst bereikt met Ajax en dat hij het einde van het seizoen overgaat. En daardoor zou hij misschien ook beter in zijn vel komen te zitten. Want hij is eigenlijk, zo'n het moment dat echt de praat wordt over Ajax, is Deli Sinkgraven misschien net echt Deli Sinkgraven meer. Ik vind wel dat is een jonge speler. En nu wordt het een beetje daarop gezet. Maar een jongen van zijn leeftijd, die heeft ook nog wel het recht om een keer iets minder te spelen. Hè? Afgezien van dit soort bewegingen die er eventueel... Er wordt natuurlijk altijd gespeculeerd. Ik denk dat hij daar wel mee omgaat, volgens mij. Dit is meer dan speculeren. Ja, nee, maar dat er over gesproken wordt. En ik denk dat die jongen en zijn vader ook vanuit dienstervaring in betaald voetbal wel deze situatie kunnen handelen. En die gaat echt wel weer beter voetballen.
Ja. Dat ben ik want van dat het een van de overtuigd. beste, de grootste talenten is van de Nederlandse voetbalveld, dat is een feit. Dat is absoluut een feit. Ja. En ik kan me ook heel goed voorstellen dat Ajax hem wil inleveren. Daar kan ik me goed in vinden. Is het verstandig voor die jongen om dat te doen? Ja, lijkt me wel. Het lijkt me juist wel verstandig. Verstandiger dan nu al een sprong te maken naar een of andere buitenlandse. Nee, dat absoluut net. Nee, maar Die tussenfase van een Heerenveen naar Ajax en dan als zeg 24-jarige, 25-jarige naar het buitenland lijkt me heel verstandig. Wat ik heel erg goed vind, want ik zat naast hem een aantal maanden geleden hier, is dat hij een soort van carrièreplanning heeft. Hij heeft die verstandige vader, Henk zegt dat terecht. Ja. En hij heeft gewoon een heel stug een lijn waar hij op wil. Hij wil niet naar een grote buitenlandse club. Hij wil een opstapje via een Nederlandse topclub. Nou, als je dan kijkt, ik vind het geen speler voor Feyenoord op dit moment. PSV heeft voldoende van dit soort type spelers. Daar loopt ook maar volgens mij nog rond. Ik denk dat het heel verstandig is dat hij met name nu even naar Ajax kijkt, maar dat hij ook rust rond hem komt. Mijn vraag eigenlijk anders nog, Jaap. Is het verstandig dat hij nou Heerenveen verliet in de winterstop? Nee, dat zei ik net. Dat zal, als hij weggaat, is het eindseizoen. Dat zei ik ook. En dat we toch wel speculeren binnen van, Sinkgraven dus aan het eind van dit seizoen naar Ajax. En ook Betje, zou dat in zijn spitswijze van Feyenoord, wordt echt wel een sjoen, topscorer van Cambuur. Nou ja, ik vind ook Betje wel een fenomeen, hoor, moet ik eerlijk zeggen. En hij heeft dat zien inlezen nou. Ja. Nog 3 erbij en hij is clubtopscorer aller tijden van Cambuur. Evenaart die dag. Geweldig. Ja. En hij is sterk en het is alles wat jongen. Hij is bepalend in de kleedkamer. Het is een sterke persoonlijkheid, het is een sterk lichaam en het is een echte spits. Ja, ik zeg verleden weekend mijn verslag erop en nou, Betje, het is genoeg zo 2. Laat maar, want anders dan staat er vandaag één voor de deur. Ja, hoe zou dat je hoor? Ja, ik vind het wel een fenomeen hoor. Toen hij kwam had hij van Cambuur nooit gehoord. Hij wist helemaal niks. Weet je wat was ontzettend grappig. Henk, ik weer bij die wedstrijd op Sportveld Epe. En dan speelden ze de dag na Cambuur Go Ahead Eagles. Spelen de 12e selectie. De jongens die net spelen van Cambuur en Go Ahead spelen Chillenkoor op een e-scored field in januari van, ik meen dat het Epe weer. En die Betje die knalde er 5 in. Je wist even niet wat ik zei. Maar leg mij dat nu eens uit. Want zijn naam, we hebben net Sinkgraven, dat is duidelijk. Maar waarom wordt zijn naam nu in de winterstop niet in verband gebracht met andere clubs? Dat vind ik ook raar. Misschien komt het nog. Maar zit daar, ik ken hem niet voldoende. Zit daar een vlekje aan? Ja, maar het is half januari. Je weet, en zeker met het geld wat er nu is, je ziet niks, je hoort heel weinig beweging. Laatste weken, laatste 2 dagen, daar gaat hij. Dan begint de 1 domino-steen valt om en dan vervolgens moet ik die en moet ik die. Ja. Dat is het wezen van het transferwindow. 31 januari, 5 En dan is het pas, jongens, dat jongen eventjes. Het zou steeds kunnen dat hij weggaat dus. Ja, natuurlijk. Maar dat geldt voor bijna elke speler die in de kijker is. Ja. En doelpunten, dat kost nou 1 keer geld in het voetballen. Die moet je hebben. Weet je, het voetballen wordt heel vaak heel breed gemaakt met statistieken in beeld van zoveel balbezit en zoveel corners en zoveel vrije trappen. En uiteindelijk gaat het erom, denk in het doel. Ja, denk je natuurlijk om. Jongens, we zorgen ik nog even voor naar de wedstrijd. Mark bijvoorbeeld, ja. Even de wedstrijden van dit weekend. Cambuur waarschijnlijk, die spelen de toppertje in PSV. Heerenveen thuis in Vitesse. Laten we even wat de trainers zeggen. Maar wij gaan eerst uit van 3 punten. Dat vind je als trainer, maar je altijd uitgaan voor de winst. En wat ik altijd zeg als staf en als spelersgroep, deze wedstrijd willen we gewoon winnen. En als de wedstrijd in is, dan en als je een keer winnen, dan winst hem goed. Maar spelers gelijk of door verlies een keer, dat ken ik. Maar dan best in de orenwedstrijd die erna komen, best wel volle beter. Omdat je het niveau omhoog brengt. Ja, dus je moet gewoon zorgen dat je natuurlijk de boel goed geregeld hebt, dat je het goed voor elkaar hebt. En dan bedoel ik niet alleen maar verdedigen en terug en in de eigen 16 en dan een soort catenaccio gaan spelen. Maar je moet het wel goed geregeld hebben. En dan valt er ook wel wat eer te behalen tegen ze. Ja, even verder praten over Heerenveen, want dat er eer te behalen is in Vitesse, dat liep het mij ook. Kijk, het basisdebuut van Simon Tern, de man uit Zweden. Wat verwachten we daarvan? Ik verwacht er nog niet zo heel veel van. Ik heb hem niet zien spelen. Dat hebben we allemaal niet. Dus wat we daarvan moeten verwachten, ik weet het niet. Maar ik zit al een seizoen lang te verbazen door dat Vitesse. Ja. Toch? Wat is dat voor ploeg? Wat is dat voor ploeg? Je kunt er ook maar zo geweldig tegen de lampen tegenlopen. Maar dat bedoel ik. Het is zo'n fantastische ploeg. En waar hingen ze ergens... Dat mag toch een keer komen? Ja, nee, maar die hebben 1 probleem. Dat heet de spits. Ja, goals. Wat ik net zei, daar hebben zij een probleem mee. Het gaat om de goals. Het voetbal, het Peter Bos. Maar als het loopt, je hebt ze gezien tegen Ajax in die beker, dan lopen ze ook maar zo over de beste ploeg. Lopen ze zo over. Nou, dat bedoel ik maar nog even kwart aan, want we komen dus nooit uit die winterstop. Heerenveen het er een paar jongens bij kregen. Die Tern dus en ik Namli. Cambuur het petitie erbij kregen. Is wel Roesna kwijtrekken on Greens. We hebben Rosheuvel er nou bij Cambuur. Is het er sterker op worden bij de ploegen?
Ik ben heel benieuwd wat die Bitici doet. Als nou de pickorders just in de ranglijst bij Manchester United. Dus die Roesnak, die is ergens op 60, hij zit op 30. Hij heeft een contractverlenging gekregen. Het schijnt een fenomeen te wijzen. Op de training is het een genot om naar te zien. De invalbeurt bij ADO Den Haag was nog tamelijk grijs. Maar ja, oké, 20 minuten. Eerste wedstrijd. Ja. En Heerenveen? Cambuur is er dus misschien wel ietsje sterker op worden. Al is het nog wel ouwacht in. En Heerenveen? Ja, ik denk dat Heerenveen al een hele goede reeks bezig is. De vraag is bij Heerenveen natuurlijk, wat gaat er met Tegenburg? Logisch, maar ook of Sinkgraaf, we hebben het er net over gehad. Of Sinkgraaf weer, want dat is toch altijd de plus van het elftal, vind ik, voetballend. En dat is heel belangrijk. Nou, Mark Oet, dat weten we, dat gaat gewoon op dit moment prima. Scoren vermogens goed bij Heerenveen. Ja. Dus Heerenveen zitten voor mij nog wat vraagtekens bij. Maar ja, er is weer rust rond die club. Ik denk dat op dit moment voor Heerenveen het belangrijkste is. Het gezeur in die bestuurskamers is achter de rug. Ik vind dat ook Jelko een hele goede... Joop van der Wiel, de directeur, een hele goede nieuwjaarsverhaal gedaan. En van jongens, stop nou met het gezeur allemaal. We gaan weer over voetballen praten. Ik vind ook, ik kom er regelmatig dat de voetbalsfeer daar weer terug is. Er wordt minder geouwehoerd. Ja, de sfeer is beter. Ik denk dat dat voor Heerenveen al heel belangrijk is op dit moment. Dat het vertrouwen en rust er weer is. Ja, Heerenveen die redt zich wel. Die redt zich in die divisie prima. En er wordt, kijk, Heerenveen wordt heel veel gespiegeld aan het recente verleden, weet je wel. Altijd heel hoog meedoen. Nou, die hebben even een probleem gehad. Die hebben nu even weer rust. Er moet weer een fundamentje gelegd worden. Heroverwegen. Wat achterstallig onderhoud hebben ze opgelost. Laat maar gaan. Dat komt vanzelf wel weer goed. Dat is gewoon een goede Eredivisie. Positie 7, 6, 7. En een hele goede directeur momenteel. Ik heb Jelko van der Wiel hoog zit. Die heeft rust gebracht in die organisatie. En ja, dat werkt op dit moment wel. Hans Vonk doet het ook prima. We verlitten het voetbal, jongens. We beginnen eventjes, want alle weekend, je weet dat, dan volgen wij een amateurclub ergens in Friesland. En Joet is dat de Kwarbo Club uit Harkema. Thomas. Ik mij bovenaan in de eerste klas en dat gaat heel goed. Maar ja, weer elke wedstrijd is weer een finale voor ons. Want ja, ik ben eerste hier C's. Nou, die spelen heel prettig. Het zijn oudere tegenstanders, dus die is het laatste hier binnen. Ja, dus we gaan het in elke ploeg gaan we dreigen, maar de ploegje dat had hartstikke veel talent. Vorige keer gaan we gelijk spelen. Nou, toen zit er één jonkje in, ja, die maakt een zoon van de 13 doelpunten. Die jongen die moet gewoon uitschakelen. Dat we die jongen uitschakelen, dan ben we heel aan die kant op. We gaan 2 verliespunten, we gaan 2 keer gelijk spelen. En dat is goed, die ploeg hier AVO uit Assen. Dan gaan we toen niet zien gelijk spelen. Dus het belooft een zwier op tijd worden. Thomas, kom op, betere bans. Het is een ploegje met vrouwen uit Harkema en jongens uit Kalm en eentje uit Britsenwijk. Maar het is wel een primeur, dit team. Op zich wel. Ik weet net dat het ergens oors in Friesland net, dat gaan ze net zo doen. Gaan het daar ook puur op kwaliteit binnenman zag. Jelmerik 3 of jou opgelegde kon, gooi je er net in. Wie maakt de tweede helft, het maakt we scherper. Verdedigen dit er niks van de hand, houdt alleen mooi in de macht. Maar onvallend zullen we scherper maken en dan ben ik kon genoeg. Ik associeer korfbal altijd maar wat soft. Ja, ik dat ik vaak nog een beetje sport dit en dat, maar ja. Ik zou het, daar heb ik een badskip aan. Ik vind het daar een beetje, ja. Kun je het je voorstellen, dat mensen dat vinden? Nee, echt niet. Zie maar waar dat zei, die maar dat zelf maar eens doen en dan komt het wel achter van hoe zwier en intensief dat het is. Maar wat is je verwachting van dit team? Ja, die is best wel heug. Dit is het eerste hier en als je door een voetbal mee in de eerste klas. Ja, en dat het een beetje meisje, dan willen we kampioen en dan gaan we naar de hoofdklasse. Dan spelen ze het hoogste van Nederland.
winst het binnen. Net de beste wedstrijd, maar minder wedstrijd maar ik winnen. De kwalballers van de Harkema. En willen jullie nou ook eens een keer met jouw club in de skiwerpen staan? Meld je dan op ondersteund e-mailadres bient@omroepfriesland.nl. Na je weekend dan zal lang omlet ook wat duidelijk worden werd het naar je Cambuurstadion ook komen. Er zijn nog twee situaties binnen nog oer, twee opties, of het WTC of de bestaande locatie. Wat is die idee daarover, Geert? Ja, mijn idee, mijn gedachte is altijd best van je moet er erbij. En dat is misschien historisch gezien weer een enorme beuk in het gezicht van de fanatieke Cambuur-supporter. Maar ik zeg wegwezen daar, want A, is het een oude bak. Het is aan alle kanten verrot. De parkeersituatie is ellendig. De zit midden in een wenweek. En wat een fantastische locatie laat het kleren bij het WTC. En dan kan zo'n club groeien. Dus ja, ik zeg van, daar mag het heen. Ja, denk je hetzelfde hoor? Ik vind het allemaal prima. Nee, waar het op gaat is, kijk, ik zit een beetje daar dubbel in. Ik begrijp het sentiment van de supporters wel. En het is natuurlijk nog een beetje zoals Go Ahead, oud stadion, oude wijk, midden in de wijk. Aan de andere kant moeten mensen realiseren, het kan tegenwoordig niet meer anders dan met een modern stadion. Wat makkelijk bereikbaar is. En ja, dat botst af en toe met elkaar, dat sentiment. Maakt het Cambuur überhaupt wat uit? Ja, dat denk ik wel. Ik denk veel. dat dit echt een keuze tussen verstand en gevoel is. En dan moet je wel voor je verstand kiezen. Want als je voor het gevoel kiest, dan heb je straks geen club meer. Maar tenzij je doet zoals Go Ahead. Nee, maar je moet ergens naartoe waar je wat kunt. Ja. En daar ben ik gewoon met je eens hoor. Je hebt er geen parkeergelegenheid. Het probleem is gewoon, de gemeente zit in een gigantische spagaat. Want ja, als ze toch op de huidige locatie is er gewoon een exploitatietekort van 8 miljoen euro. Ja. Waar ga je dat betalen, het Cambuur? Nou, wij net, zei de gemeente. Nee, dus nou, ja, en dan weet je het toch? Dan is het toch simpel? Dan is het simpel? Dan heb je je antwoord toch? Ja, bovendien is het natuurlijk altijd, het gaat altijd in de politiek. Er is altijd wel een wethouder. En er is hier een van de Partij van de Arbeid. Die willen altijd, Henk Dijnem, die willen aan het eind van hun periode, of midden in hun periode, die willen een eigen monument, die willen een prestigeobject. Dus dat nieuwe stadion, zo werken politici, dat zijn gepatenteerde ijdeltuiten. En er komen wat verkiezingen om. De partner van Henk Dijnem is de PvdA-gedeputeerde Janne Wietske de Vries. Wat zou het toch mooi wezen om in deze verkiezingsstrijd de PvdA wat in het slot te halen. Een broenzenbeeld nooit Jan Rietstra te steken van Henk Dijnem. Henk Dijnem is een ijdeltuit, die vindt dat leuk. Die wil zo'n standbeeld midden in Leeuwarden. Dan heb je de deur niet voor het strafschopgebied staan, maar voor je stadion. Voor je stadion. Het zijn maar ijdeltuiten, politici. Ja, maar wat denk je ook, Geert? Want manje is er dus een besletten commissievergadering. Ja, het is een commissievergadering, had ik nou begrepen. Besloten? Ja, het is besloten. En het Hoe werkt het hier met de democratie? Partij van de Arbeid, open partij. Ja, nee, het is besloten. Er komt wat gevoelige informatie, komt tegen de en derde willen ze het opstellen. Die leek wel weer uit, ja. Nou, dat zal ik even vertellen, Henk. Want wist je wel dat het lekken uit een besloten vergadering, dat een misdrijf is? Ja, maar ze doen het altijd wel. Ze doen het altijd. We hebben tegenwoordig WhatsApp. We hebben iedere besloten vergadering is er binnen 5 minuten een appje. Oké, maar dan komt er wel nice. Dat zal dan teaser te moment. Dat kan wel ontlet worden, hè, die commissievergadering. Ja, dat kan wel eens nachtwerk worden. Ja, en ik vind dat ze dan de gemeente en Cambuur, want ze loeken toch redelijk maar twaan op hem. Maar er is ook een convenant weer in een aantal dingen al versteld binnen. Dus ja, dan mag je teaser zeggen van. Ik ga het nog veel harder zeggen. Als dat nieuwe stadion er niet komt, dan speelt Cambuur over 2 jaar gewoon weer eerste divisie. Ja. Want dan is het niet meer te betalen. Terecht wat Mulder net zegt, is gevoel en verstand. Ja, natuurlijk. Tenzij je, zoals Go Ahead Eagles, een positie hebt dat je in je oude stadion volop mag bouwen. Nou, dat is in Leeuwarden bijna onmogelijk. Dus ja, het is inderdaad keuze, gevoel en verstand. Ja. En dan het is de keuze tussen de Jupiler League of subtop eredivisie. En dan zullen dus alle gedachten wel het WTC worden. Dat zal het WTC worden. Een nice stadion. En Dijnem wil dat standbeeld, hè, jongens. Vergeet dat niet. Oké, jongens. We beginnen daar aan de quiz. Daar hebben we weer mooi de quiz. En de vraag is, wat is de echte naam van de oud-Cambuur-voetballer Oekie Hoekema? Is het A, Ulke Piebe Hoekema? Is het B, Berend Schootstra? Of is het C, Poekie Hoekema? Mail je antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. Nou goed, we kunnen nog vast verklappen. Het is net C. Het is geen Poekie. Nou ja, wat zullen we dan opbouwen? Wat kun je winnen? Je kan een retrobal winnen van Cambuur. En de winnaar van Vlienwieken 2 kaartjes van de wedstrijd Jereveen Vitesse. Die ben woensdag Jaap van Dijk uit Grauw. Vanzelfs doggen wij dan op de radio dit weekend. Ik ben verslag van de wichtigste evenementen. Collega Roel de Vries doet van u Dordrecht verslag van het EK, het Europees kampioenschap shorttrack. Geert, dat is nu te jaren om jou zo'n bij de wedstrijd Cambuurtje in PSV. Ja. En om kwartier van Jochelen neem ik het stokje oer om verslag
achterban. Vanuit het Abelense stadion bij Heerenveen, Chin, Vitesse. Is dat trouwens iets wat je in volgen, jongens? Het short track, het EK? Nou, ik heb daar helemaal niks mee. Nee? Nee. Het ging net zo blijven wachten. Ja, ik vind het spectaculair. En we hebben Schenkie. En Schenkie is fantastisch. een fenomeen in de sport. Ja. Schenkie. De Wie op Radio 1 stelde iemand aan Schenkie de vraag: Schenkie, je bent nu wel een bekende Nederlander. Schenkie zei: dat weet ik niet, jongen. Ik kom nooit de provincie uit. Ja, dat vind ik geweldig. Ja, maar wat nog veel mooier was, dat hij kon een week overblijven in New York voor een van de feest na afloop van de laatste World Cup short track. Dat zei: nee, ik wil per se naar Lemmer, want daar woon ik. Daar voel ik me thuis. Geweldig. Ja, Bantegaard en dan moet die sleutelen aan autootjes van vriendjes en zo. Had hij überhaupt kans om Europees kampioen te worden? Victor A? Ja, die heeft hij altijd. Ja? Ja, omdat hij mooi doet. Ja, je begint altijd op nul. Ja, maar ook, dat meen ik serieus wel. Maar ik vind het ook leuker dan het schaatsen en die lange baan. Daar val ik altijd bij in slaap. Dat is testbeeld. Dat is testbeeld. Maar goed, dat weet je veel mensen ook niet meer. Want dat heb je bijna niet meer op de televisie. Nee. Die zenders gaan maar door. Maar dan was het 10 kilometer. Sky Radio op de tv. Spectaculair. En die jongen die is gewoon... Dat is gewoon... Zo'n prachtige sport, joh. Ja, vind ik zo mooi. Nog even heel kwart. Cambuur PSV? Nou, laat ik een positieve insteken. Gelijkspelletje. Gelijkspelletje? Ja. Ja? Want dat is wel realistisch? Ja, ik denk het komt slecht uit dat PSV verlend had van Rode JC. Want die komen met mes in de bek hierheen. Er is wat recht te zetten. Die competitie is van levensbelang. Want dit jaar met het kampioenschap komen uit hier. In dit PSV thuis een puntje pakken. In de knip. Ja, er binnen toch wel de waarsomstandigheden. Want er komt wel sneeuw trouwens. Ja, morgen. Ja. Zondag is het weer goed. Nou goed, maar dan wordt snel voetballen. Ik denk dat er wel gevoetbal wordt zondag. Ja. Dan is de sneeuw al weg. Maar goed, we spelen morgen. Het is morgen Cambuur. Morgen is het. Hoe erg het wordt. Ja, zou het nog invloed hakken in de waarsomstandigheden? Dat zou kunnen, ja. Nou, ik hoop één ding, dat Cambuur gewoon lekker wint van PSV. Dan wordt het een hele leuke competitie. Ja, dan wordt het leuk. Ja. En nog even Feyenoord. Want ook komt u uit ineens, Henk. Hoe gaat het met Roesnak? Ja, nee, het gaat goed. Hij heeft vorige week natuurlijk gespeeld al meteen. Die hebben ze meteen in de basis gezet. Hoe ging dat? Met die Chibling. Nou, onwennig. Het was wel eerst onwennig. Maar ja, goed, het is een wedstrijd meteen uit tegen Ajax. En ik vond dat Groningen het verder goed deed, behalve dus dat ding in dat doel. 2-0 voor Ajax. Antonia, die Groningen gewoon 3 of 4 had moeten maken. Ja. En dat deden ze niet. En dan verlies je in het voetballen. Maar die Roesnak is gewoon een goede speler. Ja. Dat is gewoon echt een aanwinst voor elke club in de Eredivisie. Ja. Lijkt mij. Dus nee, dat doet hij goed. Maar ik denk bij morgen Cambuur tegen PSV 1-1. Ik kan er wel mee leven. 1-0. Ja, ik geef maar met die 1-1. En dan Heerenveen, Vitesse? Heerenveen. Wint bij Heerenveen met 1-0. 1-0? Ja, want Vitesse scoort weer niet. Nee, die heeft geen spits. Nee, zijn we correct? 1-0. Ja, ben ik 1-0? Ja, Heerenveen. En dan toch weer Oet? Oet? Ja, dat maakt niet uit wie je maakt. Voor Heerenveen. Bal moet in de goal. Best 1-0 heel goed. 1-0 is al mooi genoeg. Ja, 1-0. Al koopt die Noordveld in de laatste seconde nog ook. Hey jongens, Noordveld, wel de revaliatie van deze. Ja, goede keeper. Fantastische keeper. Goede keeper. Ja, absoluut. Oké. Nou, heren, Tierentank. En als het helemaal niks is, die Roesnak, dan kun je hem altijd weer een petitie ophellen, toch? Dan gaat hij naar Winschoten. Winschoten, WVV. Ja, dan mag hij door ons komen. Tuurlijk. Tot hier, Tierentank. Manje, dan ben je er zelfs weer. Dan zit je hier onder een topkok. Rijtse Spanninga. Nog een hele gezellige joen. En dan verder een goed weekend. Dag. Uitslag Heerenveen-Vitesse 0-4. Ja, ik kon hem echt overtuigen, hè? Daar vond ik nu op. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.